Hi Bonochi, ik ben Jimmy Eduards. Ik ben student op Hogeschool Rotterdam, studierichting bouwkunde. Ik ben nu de voorzitter van Brassa. Wij zijn een studentenvereniging, erkende Hogeschool Rotterdam. En bij ons kunnen universiteitsstudenten, HBO-studenten zowel MBO-studenten aansluiten. En wij willen een community creëren voor zowel de studenten van het Caribisch gebied en Suriname, zodat ze kunnen verbinden met elkaar, met cultuur en elkaar ondersteunen in de journey hier in Nederland. Brassa is formeel, gaan we zeg maar nu pas beginnen. Einde van deze maand gaan we onze akte tekenen bij de notaris. Maar de voorbereiding naar hiertoe is eind vorig jaar begonnen met de gesprekken van hey, er is een behoefte om studenten samen te brengen, om studenten te ondersteunen. Een warm gevoel geven van joh, je bent ver van huis, maar je hebt wel een familie hier. Niet een biologische familie, maar mensen met wie je kan omgaan. We zagen die behoefte vanuit de Hogeschool Rotterdam. Die zijn met een initiatief gekomen. En toen hebben we het opgepakt om ermee te starten. En ja, nu zijn we begonnen. Ja. Jurgen, combing abo a join Brassa? Ami a join Brassa per sombra, mitati misser un Brassa. Ik had een knuffel nodig. Toen hoop je en de hoop je moet je te passen in differente kosten. Namelijk, als je maar graan hoort, je kamer of kaas. Hoop je die en dat doet, dat bingulana mensen door die kaas. En to focus sta ergens anders. En tot differente die nog passen in differente kosten. Maar nog stuurt die mensen een doel. Ik heb een opleiding, ik heb een Montrabouw, ik heb een futuro. En to Brassa type ondersteunen. En to mi augusta kiko Brassa parape. En to ami a join pa mi tres mi expertise di deporte. E também diferente evenement. Para me ajudar assim nós organizar diferente evenement, evento com diferente tipo de outra atividade nan. Passar para nós tem a verbindheid com nós para pé e também enjoy um tiki. Assim nós somente no momento não com wat stress, wat somberheid, pero para nós celebrar nós logro na dama. Mooi. Hoe zijn jullie eigenlijk op het naam gekomen? De naam Brassa, we zijn zeg maar. Ja, ik ben van Suriname en ik heb gehoord van hey, Brassa betekent zowel in Suriname als in Papiaments hetzelfde. Het is gewoon een knuffel geven. Ja. Dus toen zei ik van hey, dit is een goede manier om die verbinding te brengen, om elkaar ook met één woord te begrijpen. Als je zegt Brassa in Suriname is het een knuffel. Als je zegt Brassa in Curaçao van Aruba is het ook een knuffel. Papiaments is het ook een knuffel. Dus vandaar, hey, dit is een goede naam om te gebruiken. Dat is een mooie. Ja. Shanti, combing abo a join Brassa? Mensen kosko juni, mi mister un Brassa. Ato ja, in community ta ondersteunen elkaar. Activiteiten, como nós está haciendo, nós está bij hasi. Ja, dus eigenlijk moet dat met buscar in verbinding. Sim. In nombre Brassa também aspreekbaar aan. Ja. Se você buscar um Brassa, se você vinha no lano, então vamos ser de bota bosso. Se você tem gevoel que coisa não daarbij bom join Brassa, assim nós está uni, nós está junto, nós ondersteunen, nós cuidamos, então assim nós doen outro Brassa. Bom, we zijn tot welkom. Nós temos Instagram página, nós deel die community também op WhatsApp. Dus busca nós op Instagram, Brassa, então nós oramos.